Hier was de première van de film De Ballonvader in de bioscoop De Lumière in Maastricht. Een Limburgse productie, de eerste Nederlandse film voor Disney, de streamingdienst. Dus komt hij verder niet in de bioscoop. Kuif, heb jij bouillon uit zijn hok gelaten? Al bij hier de Limburgse première, maar die was landelijk al in Utrecht, toch? Afgelopen zaterdag, maar dit was natuurlijk zeker zo feestelijk, ja. Ja. En de film is dus puur bij Disney te zien, niet in de bioscoop, maar wel niet alleen in Nederland. Vanaf 3 oktober in 37 landen zijn we zeer verguld mee, tot en met Amerika, Canada. Hij is dus inderdaad niet alleen bioscoop, helaas eenmalig vertoond hier en op het festival, maar wel dus jarenlang op het streamen gelukkig. Ja. En hoe vaak gebeurt het dat Disney puur in Nederland op dit niveau films laat produceren? Dit is de eerste speelfilm die ze gedaan hebben. Echt, ze hebben een serie met andere Limburger, Pieter Kuipers, Nemesis. Ja. En dit is de eerste speelfilm, dus dat is tamelijk uniek. Was het jouw eerste productie voor Disney ook? Ja, nee, het is de allereerste Disney-film, de allereerste Nederlandse Disney-film. Ja, dus dat is dan ook mijn eerste. En is dat voor een regisseur dan anders dan bij een andere film of maakt dat eigenlijk niks uit? In principe moet het niks uitmaken. Wil wel zo zeggen dat zij natuurlijk een behoorlijk dik handboek hebben met wat regels. En wij maken gewoon films zoals wij ze hier altijd maken. Ja. En dat zorgt natuurlijk voor af en toe een beetje wrijving. Ja. Maar ja, dat heb je ze weer. Nee, ik vond het niet lastig. Je moet er in je achterhoofd houden. Als zij er niet waren, hadden we deze film nooit gemaakt. En in het verhaal, ja, enerzijds gaat het uit van een kindgevoel. En van de andere kant is het weer heel volwassen, zal ik maar zeggen. Mm-hmm. Dat klopt. Ja, en dat was ook vanaf het begin, doe je dat vaker, dat je die, ik zou bijna zeggen tegenstelling of balans, hoe je het wil noemen. Nou, ik had al heel snel een alleenstaande moeder met een kind. Omdat ik ben zelf opgegroeid of ik heb vaak alleenstaande moeders in mijn omgeving gehad. En ik vind daar gaat een hele grote kracht uit. Je hebt een enorme veerkracht nodig om dat in je eentje te rooien. Dus die dynamiek tussen een moeder en kind, die vond ik heel belangrijk. Ja, dan beland je vanzelf ofwel in de volwassen wereld ofwel in de kinderwereld. Ja. Maar ja, dan ook nog een haan en een luchtballon. Hè? Ja, precies. Ja. Laatst vroeg iemand me, hoe kom je daar dan op? Ja, dat weet ik niet. Dat is zo hoe het hoofd werkt. Er zat op een gegeven moment een suïcidale haan in. Ik moest alleen nog ontdekken waarom. En dat was eigenlijk de zoektocht, een deel van de zoektocht van het verhaal. Doordat Disney op een gegeven moment ja zei, konden jullie wel, met name ook technisch, wel professioneler gaan werken. Dat klopt. Ja, nee, Disney heeft ook gewoon een heel goed budget op tafel gelegd, waardoor we ook echt met de la crème van de Nederlandse filmwereld konden samenwerken. Natuurlijk niet alleen met Benny en Tim, maar Tim heeft ook gewoon een geweldig team om zich heen verzameld met de beste van het land. De componist, de art director die ook genomineerd is, geweldige kostuums en natuurlijk topacteurs. En dat kan omdat Disney daarvoor de voorwaarden kan scheppen. Dus absoluut, het heeft ons een hele mooie kans gegeven. Zo hoog doen vliegen dat je het leven hier beneden heel even kunt vergeten.